Automobilisten, wandelaars en fietsers worden sinds deze week in Ysselsteyn begroet door 2 gigantische Piëlreuzen. De poppen werden gemaakt door de wagenbouwers van carnavalsvereniging de Piëlreus en zijn geplaatst in samenspraak met de commissie Ysselsteyn 100. Omdat wij als wagenbouwers dit jaar geen wagen kunnen bouwen door de corona, zaten we eigenlijk stil en het is eigenlijk op naar ons gekomen van, kunnen jullie niet iets maken voor het dorp om bij de ingangpoorten van het dorp te zetten. Nou, dan zijn we eigenlijk met hun in gesprek gegaan en is eigenlijk het idee eruit gerold om Piëlreus poppen te maken. En wat natuurlijk slaat op onze carnavalsvereniging, op onze wagenbouwers. En hebben we besloten om die te gaan bouwen. Zo zijn we eigenlijk een aantal weken in onze wagenbouwloods aan de gang gegaan. En eerst een paar tekeningen gemaakt om te kijken wat we gingen maken. En er is eigenlijk dit uitgerold. Dus ja, en ze waren altijd klaar voor de avondklok, begreep ik. Ja, juist. Ja. Ja, dat was een beetje een puntje nog, want toen ze erover gingen praten de afgelopen week, toen zeiden wij van, komende zondag moeten ze buiten staan, dan moeten ze klaar zijn. En gelukkig waren ze er ook, dus de laatste dagen hebben we flink wat door liggen werken, maar het is goed gekomen in ieder geval. Ja, dus. Ja, en Ruud, flink gebouwd, of viel het wel mee? Het is anders dan anders natuurlijk. Het is natuurlijk anders dan anders. Wij moeten ons ook aan de afstand houden. We kunnen nou ook niet met de voltallige club aan het werk. Dus we hebben ook met een klein groepje op afstand wat kunnen maken. En dat is ook allemaal mooi, leuk en gezellig geweest. Dat is ook niet onbelangrijk. En we zijn eigenlijk zeer toch wel tevreden met het resultaat. Ja, normaal gesproken een flinke wagen altijd voor het dorp. Dit is iets anders. Iets anders. Is het gemis niet toch heel groot dat je geen wagen kunt bouwen, ja? Natuurlijk is dat een gemis. Je bent ook bij de wagenbouw om zoiets tot stand te brengen. Ja, dat gaat nou allemaal niet. Dus dan laten we de wagen maar staan tot volgend jaar. En dan gaan we het allemaal weer vol gas er tegenaan. Ja, en hoe zijn de reacties op de Piëlreuzen bij het dorp? Ja, we hebben al de verschillende appjes gekregen in de verschillende groepen en die waren toch wel allemaal heel positief. Ja, we spreken bijna niemand nou buiten, dus dit gaat allemaal via de app nou, de reacties. Maar die waren wel positief. Ja, mooi. Nou, mooi. En nog even terug naar Pim. Ja, hoe lang blijven ze staan? Ja, deze blijven sowieso tot na carnaval staan. En dan zijn we aan het kijken of we nog iets anders neer kunnen zetten namens de wagenbouw. Maar daar zijn we nog allemaal volop in aan het kijken en puzzelen. Maar deze blijven sowieso nog wel tot na het carnaval staan, de hele tijd. En dat iedereen goed van kan genieten met carnaval. Want daar zijn ze voor bedoeld eigenlijk. Hè.